Hij is ingekomen en ons het op een tafel hier gezet. En hij weet een van hierdie op tafel gezet. En hij heb ik iets dodgy gelijk, want hij lijkt meer als een half uur gevat om naar die menu te kijken. En een van die senior managers heeft naar mij gekomen en zei: luister, ik wil gaan kijken naar zijn story. Ik heb toen komen kijken, ik heb gevraagd of ik kan gehaald worden. Ik heb weer de menu gekeken, maar kan ik concreet te drinken? En hij zei: hij besluit nog. Automatisch zit ik klaar gezegd: die ouwe is een scammer. En ik heb toen van al die tafels gezegd: luister, hou jullie ook op, kijk wat hij doet en waar hij goed is wat er rondom doen is wat hij kan doen. Hij toen weer van die ene tafel naar de andere tafel. Daar had de handzak geleden op die tafel en toen werd ons klaar. Rooi lucht er aan te slaan en we zitten allemaal op haar lucht gesteld. We zitten die panic button gedrukt om de securities af te doen. Maar dat toen gekomen en ons het ook gevraagd om te weten. En hij toen hele scene gemaakt, hij toen uitgehaald. En ons gedanken is cool. Toen allemaal weer relaxed en toen kom je weer in en hij had straight in die winkel. En allemaal het proberen om uit te krijgen uit de meesteren. Hij heeft waar die security guards gestikken. En ik probeer te praten met hem, want met training, voor ik in een fysische actie neem, moet ik praten met hem. Ik zei: luister, voor je in een dom besluit maakt, maak een slim besluit eerst. Of denk over wat je gaat doen. Ik kan gezien dat hij niet geregistreerd wat ik probeer te zien en hij toen verkeerde kant op gaan en ik het maar omdat ik een bestuurder is of training manager dat ik maar niet mijn beste probeer om het restaurant en al die customers veilig te maken.